Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal, vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws op een rij gezet. We beginnen met het bericht: preventie moet beginnen op scholen. We hebben eerder dit jaar veel aandacht gehad voor het toenemende gevaar van diabetes. Steeds meer patiënten op Curaçao krijgen de diagnose dat ze diabetes hebben. Dat is ernstig voor de patiënten, voor de gezondheidszorg op Curaçao. Het is een schadelijke ontwikkeling en daarover had de Extra gisteren ook een gesprek met de directie van het Curaçao Medical Center. Zonder meer met de directeur De Graaf gesproken. En die geeft aan dat het probleem van diabetes sterk is toegenomen op Curaçao. En vaak meten mensen niet dat ze diabetes hebben en komen ze te laat om dit tijdig te ontdekken. Volgens het CMC zijn er ook steeds meer kinderen met diabetes en directeur De Graaf noemt de situatie alarmerend. Hij vindt het belangrijk al om op school te beginnen met het bewust maken van kinderen over een gezonde levensstijl en gezonde voeding. Zoals bekend kunnen mensen met diabetes leven mits de medicijnen op tijd en goed worden ingenomen en ook goed voor het lichaam voor wordt gezorgd. Maar voorkomen is altijd belangrijker, aldus het CMC. Premiers maken kennis met Van der Burg. De minister-president Pisas en ook zijn collega's op Aruba en Sint Maarten hebben kennis gemaakt met de nieuwe staatssecretaris voor Binnenlandse Zaken en Koninkrijkrelaties, Erik van der Burg. Afgelopen maandag kreeg Nederland een nieuwe regering. Daar hoort ook een nieuwe staatssecretaris bij. En daarom is er een gesprek geweest tussen de minister-presidenten van Aruba, Curaçao en Sint Maarten. En de bedoeling was om elkaar te leren kennen en een goede werkrelatie tussen de regeringsleiders te bevestigen. Tijdens de vergadering werd afgesproken dat de vier landen op korte termijn opnieuw bijeen zullen komen in Nederland. Op uitnodiging van de nieuwe minister-president Rob Jetten. Eerder had Van den Burg ook al overleg met de gezaghebbers van Bonaire, Sint-Eustatius en Saba. Medewerkers Bethesda beginnen kort geding. Er is veel aan de hand binnen Bethesda. Werknemers hebben hun salaris gisteren niet ontvangen. En dat leidde ertoe dat werknemers via hun vakbond CBV het werk hebben neergelegd. De reden dat de werknemers van Bethesda hun loon niet konden ontvangen is dat een ex-directeur van de organisatie vanwege betalingsgeschil beslag heeft laten leggen op de bankrekening van de instelling. In een reactie aan de Extra liet de voorzitter van vakbond CBV, Annalisa Mathilde, weten dat er helaas een geschil bestaat tussen de ex-directeur van Bethesda en de directie, wat tot deze situatie heeft geleid. De kern van het geschil is dat de voormalige directeur, Rog, van mening is dat betalingen die Bethesda aan de Belastingdienst had moeten doen niet zijn verricht. Bethesda is echter van oordeel dat de ex-directeur hier zelf voor verantwoordelijk is. De werknemers zeggen nu dat ze hiervan de dupe zijn geworden en via een kort geding willen ze ervoor zorgen dat ze wel hun salaris krijgen. Jonathan Scope op vrije voeten. De rechtercommissaris heeft gisteren de hechtenis van profhonkballer Jonathan Scope opgeheven. Hij blijft nog wel verdachte in een grootschalig onderzoek naar illegaal wapenbezit. Zoals bekend, op 29 januari werd hij samen met nog 8 personen aangehouden in het kader van een onderzoek naar illegaal wapenbezit. Er waren verschillende invallen, onder meer in het huis van Scope. Daarbij werden vuurwapens, munitie, patroonhulzen en messen in beslag genomen. Op 11 februari werd zijn hechtenis nog eens met 60 dagen verlengd. Nu is hij op vrije voeten, maar hij blijft nog wel verdachte. Doel van Curaçao op WK blijft hetzelfde. Dat heeft de voorzitter van de Curaçaose voetbalbond, FFK, Gilbert Martina, gisteren gezegd tijdens een persconferentie. Eerder deze week werd bekend dat Dick Advocaat niet langer bondscoach is van Curaçao, maar Fred Rutten zijn plaats zal innemen. Volgens Martina blijft het doel van Curaçao hetzelfde. We gaan naar het WK en het doel is om de eerste 3 wedstrijden door te komen en dan tot de beste 32 van het WK te horen. Van de CONCACAF-landen heeft alleen eerder Costa Rica de voorrondes doorgekomen. Dus het zou heel bijzonder zijn als dat met Curaçao lukt. Hij noemt het een grote verlies dat Dick Advocaat niet langer bondscoach is, maar die heeft ervoor gekozen om zijn dochter bij te staan die ziek is. En dat begrijpt Martina. Hij is 3 weken geleden naar Nederland gegaan en daar heeft hij een goed diep gesprek gehad met Advocaat. Niet als voorzitter of coach, maar als 2 mensen, als 2 vaders. Iedereen weet, dit kan heel hard zijn als het over voetbal gaat.
maar hij heeft een klein hartje. Dat hij opstapt als bondscoach raakt hem echt. Vliegenverbod in Muizenberg. Het ministerie van Gezondheid, Milieu en Natuur heeft laten weten dat er beter niet gevliegend kan worden in het stroomgebied Muizenberg. Dat in het kader van het lopende LIDAR en hydraulisch onderzoek in het stroomgebied Muizenberg. Het oplaten van vliegers vormt een risico voor de veilige uitvoering van de werkzaamheden. In deze vaste tijd, Quaresma, wordt er traditiegetrouw vaak gevliegerd. Het waait ook meer. Maar nu even niet in Muizenberg. Men wordt verzocht om tussen 23 en 26 februari geen kites op te laten in Muizenberg. Brand in Snack op weg naar Santa Catarina. Gisteren ving de centrale meldkamer van de politie een melding van een brand bij een supermarkt. Die is gelegen aan de weg naar Santa Catarina. De brandweer ging een kijkje nemen en daar bleek dat de brand onder controle kon worden gehouden. Dat gebeurde door mensen die hebben een brandblusser erop gespoten, maar toen de brandweer kwam heeft hij het verder helemaal afgemaakt. Daarna begonnen ook de nodige werkzaamheden en werd voorkomen dat het vuur de elektriciteitskast zou bereiken en zo meer schade aan supermarkt Arco Iris zou veroorzaken. Dus er was er gelukkig op tijd bij. We gaan even over naar een break. We zijn zo bij u terug. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht, Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Van celebrar com Extra Sub 50 aniversario. Com tremendo super mega campanha 50 años. Regalando más de 50.000 florines a premio. Entre otros, pasaje y estadía en Holanda para 2 personas. Estadía de Hotel Sandals, microwave, stove, frigidaire, cama, bondi gasolina, bondi comida y hobby más. Premio principal, un auto Kia Picanto. Busca Bocorán Extra Tour Dia, subir de website www.extra.cw y participar para Bota Ding. Suerte! We beginnen op Aruba, want die zijn zich aan het voorbereiden op 18 maart. Op die dag wordt gevierd dat 40 jaar geleden status aparte werd gegeven aan Aruba. 50 jaar daarvoor kwam de vlag en het nationale volkslied van Aruba voor het eerst officieel naar buiten. En het is ook een bezoek van koning Willem-Alexander. Op die dag zal er een speciaal evenement plaatsvinden waarbij verschillende jeugdorganisaties, waaronder scholen, zullen deelnemen aan het planten van bomen. Het evenement zal een participatief karakter hebben en het milieubewustzijn onder jongeren bevorderen. Dus jongeren kunnen daadwerkelijk iets doen. Het hoort bij hun lessen die ze op school krijgen in milieueducatie. En de koning zal langskomen om de aanplant te bekijken, waarmee het symbolische belang van het project in de context van de nationale viering wordt benadrukt. Dus denkend aan de toekomst, planten van bomen. Het is in het kader van de huidige regering van Aruba een belangrijk aspect. En het bezoek van de koning wordt allemaal met elkaar gecombineerd. Cruiseschip Renaissance keert ook komende winter terug. Dat heeft Correnden en Stipreizen vanochtend laten weten. Ook tijdens het winterseizoen 2026-2027 zullen er cruises in het Caribisch gebied met het cruiseschip Renaissance worden georganiseerd. De haven van Curaçao is op- en afstaphaven. En dat betekent dat mensen niet eerst naar bijvoorbeeld Miami moeten om aan een cruise deel te kunnen nemen. Van november tot en met februari staat de Renaissance gepland op 8, 11 en 15-daagse cruises in het Caribisch gebied. En Curaçao is de vaste vertrek- en aankomsthaven. En op 29 maart is er een speciale Cruise Sunday bij Correndens reisbureau aan Scharloweg. En dan kunnen mensen alle informatie krijgen. En kunnen ook meedoen aan een niet-aanbetaalactie. Dan gaan we naar een interview met Ricardo Pichardo. Hij is van BAP, de organisatie die controleert of we allemaal onze belastingen betalen. En eerder deze week, in het weekend, schreef minister Cooper van Financiën dat er een periode van gratie
zal worden gegund aan de mensen die werkzaam zijn in de bouwsector. Om ervoor te zorgen dat ook de mensen die niet de juiste papieren hebben om te werken, toch hun werk kunnen doen en ook belasting kunnen betalen. Er zal niet gejaagd worden op illegale, maar wel gecontroleerd. Wat dat precies betekent, dat legt Ricardo Pichardo uit aan Extra-Journaal. Afgelopen zondag zagen we op sociale media een boodschap van de minister van Financiën, Charles Cooper, dat er gecontroleerd gaat worden, maar vooral dat mensen die in de bouw werken duidelijk moeten weten dat ze ook belasting moeten betalen, dat ze zich ook helemaal aan de regels moeten houden. Wat is precies de rol van BAP hierin? Oké, inderdaad heeft de minister van Financiën in zijn sociale media aangekondigd dat er een periode zal komen, een gratieperiode voor de bouwsector. Die gratieperiode houdt in dat aannemers, hoofdaannemers, onderaannemers een tijdje krijgen om hun mensen te registreren. Wat bedoelen we met mensen registreren? Registreren van mensen die zowel lokaal als niet lokaal zonder papieren kunnen registreren, zonder dat consequenties aan zonder dat ze opgepakt worden, ja. Zeg maar. En de bedoeling is dat iedereen gewoon zijn deel van de belastingen betalen. Want ongeacht of je legaal of illegaal bent op het eiland, als je aan de economische totaliteit van onze economie meedoet, moet je ook belasting betalen. Dus als je werkt, moet je ook premies en loonbelasting etc. betalen. En dat is de bedoeling van de nieuwsbericht van de minister, om daar ook aandacht aan te besteden. En dat we in die periode van gratie, dat iedereen zich kan laten registreren, dat je je werknemers gewoon kan registreren. Ja. En na die periode, als er controles komen, dat je dan weet dat je al gewaarschuwd bent dat controles zullen komen, dat je niet daarna gaat zeggen dat je dat niet van wist. Dat je niet met excuses achteraf komt. Het is nu de periode, want het is een feit, er wordt heel veel gebouwd op Curaçao. Daar werken mensen die zonder papieren met papieren en dat werk moet doorgaan. Het is, wat ik begrijp uit het begin van de minister van Financiën, het is niet de bedoeling om keihard op te treden en te zorgen dat alles moet stoppen. Iedereen die werkt moet gewoon zijn of haar belasting betalen. En het is nu de periode om te regelen met de mensen die je werkt. Ja, zeker. En wij van de Belastingdienst waren altijd van mening dat iedereen die hier gewoon werkt, gewoon de belasting moet betalen, ongeacht of je legaal of illegaal bent. En we waren nooit erop uit om mensen weg te halen van de werkplek en naar hun land van herkomst te sturen. Dus als je aan het werken bent, oké, laat je werkgever dan jou registreren en gewoon de premies betalen. Want ze kunnen die premies betalen, ze kunnen de mensen laten registreren bij de SVB. Want het probleem is niet dat je illegaal bent en dat je werken bent, maar als er een ongeluk gebeurt. Ja. Als er een ongeluk gebeurt, ongeacht of je legaal of illegaal bent, je kan wel gaan claimen bij de SVB dat je een ongeluk hebt gekregen bij je werkplek. Ja. En dan komen al die kosten dan voor ons, voor de gemeenschap. Ja. En als je geregistreerd bent, dan voorkom je ook al die onnodige kosten die voor ons als gemeenschap kunnen komen. Ja, die boodschap van de minister heeft tot veel commotie geleid. Mensen haalden er van alles bij, haalden er ijs bij, van alles. Maar het is heel simpel. Er zal gebouwd blijven worden. Het is niet de bedoeling dat de bouwplaatsen stopgezet worden. Nee, kijk, we deden altijd controles in het verleden ook. En het probleem is van het verleden dat iedereen die niet legaal was, die werd meegenomen. En dan stopte soms de bouw. Ja, en wij willen nou iedereen de kans geven om, laat je mensen registreren. En tenminste betaal je je belastingen en dan voorkom je ook daarna ook hoge boetes die je kan krijgen via de SVB, via ons ook bij de controles. En er is ook een project nu gaande dat ik van de minister heb vernomen, dat gaat starten, of ik weet niet of het al gestart is. Het heet Nabuluga de Trabalho. En die project geeft mensen een kort verblijfvergunning. Ja. Waarmee ze kunnen werken, dat ze kunnen aantonen dat ze legaal dan op het eiland zijn voor een bepaald project. En dat is met het ministerie van Justitie mee? Het is het ministerie van Justitie en het ministerie van SOE. En mensen moeten zich laten registreren bij de immigratiedienst en voor het project. En ik denk dat ze zeker daar gebruik van moeten maken. Ja. En dat voorkomt ook heel veel ellende.
Dan hebben we deze week gezien wat voor enorm geweld er in Mexico is losgebarsten. Dat gebeurde na de dood van een grote drugsleider, El Mencho. Dat zorgde ervoor dat in 20 staten er een chaotische situatie ontstond. Waarbij geschoten werd op politieagenten, waarbij heel veel auto's in de brand vlogen en waar er sprake was van het afzeggen van vliegtuigen. Scholen bleven dicht, winkels gingen dicht. Heel veel chaotische situaties in Mexico. Maar de baas van de FIFA, de Wereldwijde Voetbalbond, heeft laten weten dat hij zeer gerustgesteld is dat over de wijze waarop Mexico de situatie heeft aangepakt. Hij verwacht niet dat het problemen zal opleveren tijdens het WK. Dat wordt gehouden in Mexico, Amerika en Canada. En dat zei de voorzitter van de FIFA, Gianni Infantino, tijdens zijn bezoek aan Colombia. Dat was een evenement van de Colombiaanse Voetbalbond. En daarin zei hij dat hij optimistisch was en gerustgesteld over de maatregelen die er zijn genomen door Mexico. Tegelijkertijd heeft de Portugese Voetbalbond zijn twijfels geuit over het spelen van een oefenwedstrijd op 29 maart in Mexico-stad. We houden de situatie in de gaten en zijn bang dat het misschien te gevaarlijk is om te spelen. Maar zowel Mexico als de FIFA-baas zijn daar niet bang voor. Daarmee zijn we aan het einde gekomen van deze aflevering van Access Journaal. We zijn er morgen weer en ik hoop u ook het allerbeste. Tot ziens!